Ik ben Vrouwtje en ik werk je alle dagen met de Frieske taal. Ik doe het. Wil stukje mooi nemen in de BFTK. De afspraken die het Riek en provincie mij en haar over het Friesk. De vorige keer in Gewoon Friesk, de taal van thuis, praten we over de digitalisering van het Friesk. Dit keer zichtbares. We weeën in Friesland. Dat is wat duidelijk als door de provincie riest. Frieske plaknamborden just oeral. Maar we zien ook Nederlanders en Engels in het stripbeeld. Wat betekent dat krijgt van de Frieske taal? Misschien is het daar wel eens opvallen. Ook op sociale media en online platforms komt er steeds meer Friesk voorbij. Zo binnen er ook Frieske influencers die het Friesk zich bemijtje. Hi, goeie. Ja, goeie. Hey, ja, wat leuk. Ja, en wie bent je? Ik ben Vrouwtje. Hi. Ja, joh, je weet waar dat was. Wie is er ook bij de was? Ja, joh, wat vind je? Help je? Stukje helpen Ja, hoor. kom. Word wel even naar binnen. Ja, heel night. Hey, hou op, jong. Ja, hey, ja, leuk. Ja, oké. Ja. Nou Martijn. Zo. Nou gaan we Ja, nou gaan we de hichten. Ja, zo. Hey. Ja, hallo. Hey. Wat had het voor moedske daar? Nou, het is een Friesk shirt. En sommigen denken dat het een onderbroek is. Dat heb ik van deze week weer de hele week gehoord, maar het is een Fries shirt. En dan ben ik even de Frieske met Betty Dijkstra. Betty Dijkstra. Ja. Nou, we zullen even zien wie de deur binnen. Ja, maar ben we mooi fort, net. Nou, schouw ik even op de foto voor Beppe. Ja. Oké, hoi. In die sketches had de Frieske taal wel een hele belangrijke rol. Eigenlijk is het misschien een beetje mijn knipeeg. Ja. Maar hoe viel het nou voor jou, het Fries? Wat had je ermee? Nou, ik durf wel te zeggen dat ik een trotse Fries ben. Ik ben echt daarmee opgegroeid, ook bij mijn paak en Beppe. Mijn paken bijvoorbeeld was een hele fanatieke Fries. Als er een Fries op tv was op Nederlandse televisie, nou, dan glunderde hij. En als mensen daar een vervelende opmerking maakten over die Fries, wit heet. En dat overdrijf ik niet. Dus dat heb ik wel meegekregen. En ik ben ook wel een trotse Fries. Hoe ik dat allemaal doe, wat ik mijn moeder nadoe en mijn vader nadoe en zo, dat heb ik gewoon echt meegemaakt. Vroeger en nu nog. We zijn wel eens uit eten en dan doet mijn moeder wat en dan zegt mijn vader, dit moet niet in de filmpjes. Oh ja. Doe ik wel natuurlijk. Hij wil eens wat filmpjes van hem zien? Ja, ik vind ze net al jelle. Nee? Nee. En bent dat vooral Friesen die hij volg je of bent dat wel mensen uit andere provincies? Ja, nou, vooral Friesen natuurlijk, Ja. hè? Maar ook uit andere provincies. Er was laatst iemand die zei, nou, mijn vriendin die woont nu met mij samen in het midden van het land. Maar die komt uit Friesland en door jouw filmpjes leren we een beetje dat Fries. Dus dat vind ik dan wel heel erg leuk. Nou, dit is dan de fysieke brood, maar dan ga ik nog een hele digitale brood. Ja. Daar werd ook Fries gebruikt. Ja, absoluut. Ja, op internet, social media, in filmpjes, in vlogs. Wordt dat al heel wel gebruikt. Hoe belangrijk is dat? Ik denk dat dat heel belangrijk is. Dat is met name voor de jongere generaties die daar een heel soort mee hebben, is het ook heel mooi dat ze dan op Instagram een Fries filmpje zien komen. Voor de status, maar ook voor het jaren en het zien van de taal. Al denk ik dat het meer jaren is als zien. Maar dat doet er wel echt aan. Tip. Scroll dus een Fries kaartje of zet een Frieske post op die socials. Dat levert leuke reacties op. Beziek je het maar eens.